Goeiedag, ik ben Jarob Sipma. Ik woon in Greens. Ik ga hier in de gemeente hier zitten. Ik viel me net activistisch, maar als het net gaat zat mat, dan mag we er wat aan doen. Reense Wester wie ons was dan bij Bernhard en die zei op een gegeven moment, er komt camion veel met taken, zei ik, voor de dagelijks die wordt vers in de vries. Maar dat blijkt net zo te wezen. En het eerste idee wie gewoon met de camera van mijn broer om daar een film moeten maken. Als je de Friese markt en jongens die daar een beetje mijn boord warmer binnen. Die praten in de goede nooit in Hollands. En dan was het net als Steven de Jong daar een commerciële film van mij. De man had dus een boete op Joen. Dat is Jusje de Hoorn bij Ron. Kom eruit! Dus ik ben in Greens de voetballing hier. Bij een team dat bestaat uit oud-Bernlevers en echte Greensers. En omdat het een oud-Bernlever team is, wij gaan eigenlijk nooit, Sjen waren nooit Hollands of Greensers coachen. Je zult gewoon een waarstond coaching best en dan doe je in de taal van degene die te rent. Oké, Peter, door Joks. Je bent niet bereid? Als een leuke grap maken, dan lagen iedereen hier. Je was een heel goed voetballer. Het vriezen is echt wat te doen.